Harm Visser en het peloton met de marathonrieders zitten de oranje 2 weken in het Zweedse Luleå. Daar rieden de maalje 4 wedstrijden op natuurries van in totaal 470 kilometer. Een hele belevenis voor de 21-jarige reetrieder van de Westereen. Om te vart dit seizoen nog net jaren zulke wedstrijden op natuurries riet. De eerste 60 kilometer die zou zijn de eerste keer. En ik was best wel gespannen omdat ik natuurlijk net wist hoe het zou gaan. En de massa ovatie en ik stier in de start en uit de eerste ronde dacht ik wel van, wist dit lijkt me wel. En vanuit het skiën en vanuit het schaatsen, het lijkt me echt wel. Ik vond het echt superleuk. Op het kunstdiers helle Harm Visser dit seizoen 10 keer een podiumplak. Dat slaagt hem in Zweden net. Maar toch de ooromstandigheden. Ik moest heel erg wennen aan scoren ontwikkelen, hoe in de peloton rieden. Omdat het is natuurlijk heel erg op kunstdiers. Doe maar in kunstdiers hoe slimmer te focussen op de jongens die voor je rieden en de wedstrijdsituatie. En op natuurdiers ben je natuurlijk afhankelijk van heel veel scoren. Dus we best continu op het ijs moeten letten. Dus de eerste wedstrijd hier kreeg ik wel echt pine horen van, zeg maar. Een van de natuurierswedstrijden wordt woen toch de ploeg van Harm Visser. Dat en zijn eigen goede prestaties dit seizoen maakt dat er dik tevreden is met zijn debuut hier in het marathonpeloton. Echt een topseizoen geweest, ja. Ja, wat ik zei, eerste overwinning gewoon, 10 keer podium gewoon. We hebben maar 10 mooie overwinningen gepakt. Eigenlijk een beetje een droomstart.